Je bent waarom bij het Grutte listloekersdebat in verband met de gemeenteraadsverkiezingsmorgen in die Grutte nagelnije gemeente Zuidwest-Friesland. Ja, we praten onderhand van een aantal stellingen en de volgende stelling die wordt weer inlaat door een filmpje, want in die nije Grutte gemeente heeft twee Grutte steden, Snits, Verzels en dan heeft ik nog Bolzert Verzels. En op het platteland maakt je zich wel zwargen over de macht en de invloed van die steden. Dat vind ik positief. Waarom? Ja. Nou, dat kunnen, hoe meer mensen denken, hoe meer mensen zich ermee gaan bemoeien. Nieuwe ideeën, ja. Dat vind ik wel goed. Nou, als het er maar net minder verweert, maar beter verweert. Ik denk wel dat een stad als Snits toch wel een behoorlijke macht heeft. Nou, en ik denk dat wij als Dwarpen daar wel Janine kennen, maar dan moet je wel... Janine, het is te geren natuurlijk, maar Janine. Maar ik denk wel dat slaging niet alleen nog met het Dwarpen, die moeten wel hun standpunt houden. En ja, gezamenlijk eventueel, als je in Snits wil ik net zeggen, maar... Dat is wel belangrijk dat wij zijn eigen gezicht houden. Zeg maar. De stad wil altijd alle naar hun taal zoeken. Dat je nou met de rond waar ik wil. Ze vinden die Snits misschien wel heel mooi, maar krijg je de houten brei en ik vind gewoon een onfluiting. Nou, hoor we altijd de horizon en dat soort dingen. Dat er gewoon echt horizonbedrijf is. Nou, als je hier bereikt, dan wordt er regel bij inpallend. Nou, skernige auto weg. Skernige auto, die kan je rol op. Dit is gewoon een landje veroveren, toch? Ja, dat zien ze bij. Want je, Snits heeft te weinig groen. Wij hebben al lang om je zinnen, maar Snits heeft niks meer hier al volbouwd. Dus ik bedoel, als het nou om het land is, ja, dan gaan wij helemaal bij Snits aan en dan is het net meer een dorp. Ik kom van oorsprong uit Jinsum en dat weer toen rouwen er hem en dat letter Boaster hem worden. Ja, en dat weer natuurlijk wel zo. Grauw, dat weer volle belangrijker als Jinsum. Dus die angst is wel terecht. Nou, mensen ben mondig toch? Ik denk ze redden het wel. Ja, nee, daar ben ik net zo bang voor. Die gemeente zal heel groot worden in die Zuidwesthoek. Maar dat ik een dorp nog goed contact heb met die gemeente. Dat vind ik wel heel belangrijk. Dus kijk ze met de basisschool, die moesten eerst ik al je groot worden. En nu hebben ze weer zoiets van, nou ja, misschien is dat beter dat het wel iets wordt. Dus en dan denk ik maar de gemeentes, het is heel groot worden, denk ik van, dan brakkelt het toch wel weer wat ouder. Ja, de angst. In de nieuwe gemeente zal Snits het altijd van de Dwarpen winnen. Want Snits, maar je 23.000 inwoners op een totale bevolking van 82.000 is ze wat de helte en maakt het daarmee de tjenst uit. In de nieuwe gemeente zal Snits het altijd van de Dwarpen winnen. Dat is de tweede stelling wat we op dit moment ook debatteren. Maar 4 fractievoorzitters, 4 verliesloekers, maar dan kijk ze Mirjam Bakker, Simon Wieminga, Andries Eckhart, Henk Hoekema en Ad van der Kolk, respectievelijk van D66, VVD, Partij van de Arbeid, Gemeentebelangen en Verenigde Lofts. Hoekema, maar jou ook eens beginnen. In de nieuwe gemeente zal Snits het altijd winnen van het Dwarpen. Nou, ik heb me daar zien verdiepen en als je de kandidatenlijst zag, dan zag je dat ik wel aardig bang voor burger hadden. Hoezo? Ik zag nou een PvdA en van de eerste Njoggen, daar zitten 4 snitsers bij. Ik zag bij D66 3 snitsers, GroenLinks 4 snitsers. Ik zag bij Totaal Lokaal 6 bolzeters. Dus de stelling dat de sterren door deze in de uitspiegeling van de leden die gepresenteerd worden. Zullen we dat? Mag ik even mijn verhaal bang? Ja, nee, maar het verhaal is dan. Het is zo mooi best, ik van een PvdA, dat ze nou eens het signaal die dat ze net de Snitse partij weer mooi safvolle leden op je lijst. Het is prachtig best altijd hoe de hele gemeente breeddragend leden best vinden. Als ik nu uw eigen partij zogge, bij binnen gewoon hoe de hele gemeente weer bij vertegenwoordigt. U ziet een elftal, maar zie een prachtige leden die van alle dag en we worden nog coached toch een Snitsen, ik nog. Ja. Nou, het ken het beter. Ik had hier met beter ziekje ken wat meer sprieren over die hele nieuwe gemeente. Ten eerste hebben wij een spreiding over de hele gemeente, maar je moet ook een beetje kijken waar zitten je leden. En dan zie je inderdaad dat de meeste Partij van de Arbeid die zit in Sneek. En als je dat vergelijkt met een lijst, we hebben alle gemeentemensen bij de eerste 10. Bij Totaal Lokaal zit er geen enkele Sneker bij de eerste 10. Als je helemaal geen Snekers op de lijst trouwens. Dus als dat gaat is het weinig totaal. En bij gemeentebelangen staat er geloof ik 1 Sneker op nummer 12. Dus dan moet je niet zeggen dat jij als Totaal Lokaal of als gemeentebelangen representatief bent voor de hele gemeente. Want dan hebben de andere partijen de spreiding beter geregeld. Ja, maar de angst is volle meer. Nee, de angst. Misschien kan ik het wel even naar de VVD voorlezen. De
de angst is dat Snits en in mindere mate Bols de oerhoorn hebben zullen in die nieuwe gemeente dadelijk. Ja, nou, ik wil eerst wel even wat zeggen op wat de heer Hoekema zei. Ik bedoel, die angst die daar leeft je zelf. Ik vind dit dus gewoon ik zal het wat ordinair zeggen, maar een flauwekul redenatie eigenlijk. Want dat het is dus gewoon snitser. Ja, nee, ja. Ik ben nog maar 2 jaar snitser. Ik ga daarvoor altijd op platteland wennen. Dat is geen excuus, daar praat ik net over. Maar het is dus gewoon zo, wij als VVD hadden dus een prachtige spreiding over de hele gemeente. Dus er geen enkel probleem mee. Maar dat mij in mijn eigen geen rol spelen. En de stelling die je leidt, ik denk dat we daar dan eigenlijk maar eens in moeten, in plaats van waar de vliegjes op dat meter hadden vangen, is dus gewoon zullen de steden het platteland overheersen. Nou, in mijn eigen is dat absoluut net het geval. Je kunt zelf stellen, het is andersom. Als wij zeggen, dat jongens, alle mensen die in Snits hun werk en les en leren en alles jouwen, dus de stad uitgaan, nou dan ben wij zuiver in een lege bak. Ik hoor van met name ook ambtenaren uit andere gemeenten die ik spreek, dat het model wat toegepast wordt, ook op de ambtenarij, is het model van Sneek. Andere werkwijzen die van het dorp komen, krijgen geen ruimte of weinig ruimte in de ambtenarij van Sneek. Als je dan kijkt dat bijvoorbeeld ook de dorpscoördinator waar we net over hadden, moeten rapporteren aan Sneek. En dan aan de ambtenaren daar. En dus aan de wethouder. Ja, dan zeggen wij van Verenigd Links. Dan zeggen u moet nou dan ingaan ook op mijn argumenten. En niet aan de kant schuiven. Want het is onzin. Want het is niet zo. Waar ermee gewerkt wordt is het ambtelijke apparaat. En de bestuurlijke poot die er zit in die nieuwe gemeente. En het zwaartepunt ligt op wat men. Het gemeente staat in dus het verhaal van de Kolk is. Het is geen spookbeeld. Het is geen spookbeeld. Het liegt de realiteit te worden. Wij hebben zo'n 180 ambtenaren. Dat zijn ambtenaren van al die 4 gemeenten. Die ben als een bijen. Ben blij omdat dat koer, dat het echt democratische regel is. En die mensen, ik weet echt ambtenaren uit Snits die het nou weet, massa's die daar in het begin probleem maar hier, maar nou dat realiseren. Nee, omdat iedereen gemodelleerd is naar het. Omdat iedereen gemodelleerd is naar het voorbeeld van opbouw tegen net aan die oorbraak. D66, Mirjam Bakker. Het is iets wat leeft onder de bevolking van de dorpen en de kernen. Ja, dus daar moeten we zeker rekening mee houden. Alleen dat kan je niet met het benoemen van een paar ambtenaren. Daar hebben wij als politieke partijen ook we hebben het hier niet over een paar ambtenaren. We hebben het hier over het bestuurlijk apparaat van de nieuwe gemeente. Ja, het bestuurlijk apparaat van de nieuwe gemeente is bepalend voor de gemeente. Ik had dus misschien de personificatie van de Snitser almacht. Misschien dat het een Partij van de Arbeid is. Misschien is het wel net zo. Als ik inderdaad zie naar mijn vorige baan, ik heb altijd gewerkt voor de hele Zuidwesthoek. Wat ik gewoon jammer vind is inderdaad dat we het nou weer negatief gaan benaderen. Als je gewoon ziet hoe we samen met Bolt, wat samen met Workum, vind ik ook, zijn al die steden. We krijgen 6 van die 11 steden. Sneek is de grootste, wat is groot. Ik ben van oorsprong een Leeuwarden, zeg ik wel eens. Dat is misschien de enige echte stad in heel Friesland. Wat dat gaat. Nee, maar wat dat gaat. Maar net al op zee zit de Zuidwesthoek nevens mij. Als je gewoon ziet. Nee, als je gewoon ziet hoe die samenwerking is geweest de afgelopen jaren tussen stad en platteland. Het versterkt elkaar. De kinderen uit de hele Zuidwesthoek gaan naar school in Sneek. We maken allemaal gebruik van het ziekenhuis. En er is helemaal niet zo dat er nu plotseling een tegenstelling wordt gecreëerd tussen stad en platteland. Want die is er gewoon niet. Die mensen werken perfect samen. Die ambtenaren op het moment die hebben elkaar gevonden. Die weten nu tenminste weer wat hun plaats is. En die hebben er geen zin in. Onderschat hij ook net, ik had dat er nou een hele nieuwe situatie ontstaat. Namelijk een hele nieuwe gemeente. Ja. Maar is dat nou wat zo? Als je nu kijkt, wat is nou een van de redenen waarom ik ga herindelen? Ik heb mijn hele portefeuille de laatste jaren gedaan met 8 gemeenten. Inclusief Littens, inclusief Lemslaan, inclusief Gaastal-Sleert. Elke maand vergader ik met 8 wethouders. Ik zie mijn collega-wethouders uit de Zuidwesthoek vaker naar mijn eigen college. Omdat we gedwongen zijn al die dingen gewoon gezamenlijk op te pakken. Het is een takendiscussie. Ben je als gemeente nog in staat om de taken naar behoren uit te gaan voeren? En er zit helemaal geen tegenstelling bij tussen stad en platteland. Onzin, wij doen alles al samen. Het enige wat we doen is een stapje verder dat we gaan herindelen. Oké, gemeentebelang. Ik wil zeggen, de meesten bij matten die tjenstand, stad, platteland, die maken we gewoon achter ons letten. Wij zijn nou in je eigen gemeente. Maar die is er dus wel, maar die wil je achter je letten. Daar maken we mij nog vergeten. Wij vinden ik bij ons. Ik vind prima. Ik vind prachtig dat Snits en Bolt bij ons gemeente komt. Dat loopt het probleem net. Ik vind prima, een grote gemeente met zoveel sterren. Het gaat hier om het feit dat we dan de vertegenwoordiging van de gemeente verdelen met de hele gemeente. En politiek verdeeld worden met de hele gemeente. Maar u vindt het dus voldoende voor de democratie in de nieuwe gemeente dat u
een lijst aanbiedt waarin zoveel mensen niet uit Sneek komen. Dat is voor u voldoende. Nou ja, als ik even zorg, als ik naar andere partijen zorg, daar zit alles snitsels op. Dus laten wij daar maar de kwaliteit onder. De VVD krijgt nog even het woord, Wiebinga. Die kandidaten die wij komen, ik denk dat we morgen een heel democratisch proces krijgen. Alle burgers in Zuidwest-Friesland, maar je morgen helemaal uit vrije wil kiezen, als ze dat nog doen of net, wat zij in de nieuwe riet gaan willen. En dan wil ik daarna graag nooit weer de discussie hebben dat net democratisch gaan is, want meer democratisch kent net. Nee. Nou, daar ben ik het voor hier. Morgen kan een beetje gesprekken. En als ze inderdaad die angst hebben, die dan op het platteland wat meer leeft overheersing, dan kennen ze dat wat mij betreft ik in het stemgedrag zien litten. Ja. En daar kan ik prima beleven. Natuurlijk als gemeentebelangen. De manier waarop het wij nou inricht hier in deze nieuwe gemeente is dus naar voorbeeld hoe het in Steenwijk landraad wordt, hoe het daar dus fout gegaan heeft. Daar hebben wij dus ons lessen uit geleerd. Dus wij zorgen ervoor dat dat hier in de nieuwe gemeente net voorkomt. En als dat wel gebeurt, wat dan? D66 nog even. U zegt steeds van hoe het niet moet, hè? Want dat is deze hele campagne ongeveer het verhaal. Jawel, ik ben nieuwsgierig hoe het wel moet. Ja. Ik ben nieuwsgierig hoe je dat wel hoe het wel moet, dat hebben wij ook heel duidelijk in het programma. Nee, dat heeft u niet verteld. Voor de mensen die het heel duidelijk lezen hebben, Vrienden Lofts, eventjes nog die zinstelling, al net vermeend, tussen een stad op platteland in de Westhoeken. Hoe los je dat op? Nou, hoe wij dat oplossen is dat je alle serieuze onderwerpen, dus de zwaardere onderwerpen, niet ieder onderwerp, want daar zitten mensen ook niet op te wachten, maar de zwaardere onderwerpen die de hele gemeente treffen, die leg je met een referendum, hè, dat zou eigenlijk u moeten zeggen, leg je voor aan de kiezer. Wat je ook gaat doen, althans dat is onze bedoeling in de nieuwe raad, is dat als er grote projecten zijn die de hele provincie of de hele gemeente aangaan, bijvoorbeeld zoiets als een museum of een theater, zal ik niet verder op ingaan. Wat moet je dan doen? Dan maak je van tevoren een kosten-baatanalyse. Je gaat kijken onderweg of dat allemaal komt. En je vraagt op gezette tijden de bevolking om raad. Wat je ook doet, is dat je meerdere opties voor zo'n plan voorlegt aan de raad. Dan kan de raad een referendum. Dat zal D66 willen vinden. Ik wil deze stelling en deze discussie even litten voor wat er is. Want ik ga naar de vierde stelling en die mag weer eventjes wat over vertellen. Want daar hebben we weer een filmpje bij verzeld. Want de vraag is natuurlijk, houden de liedste plakken wel de verzendings die ze nou hebben. We praten over basiskwaal, nu dwarpshuizen, kwart zijn de leverers op het platteland. In Skiernegouten, daar is het voorlopig van elkaar. We krijgen nu een dwarpshuis in Skiernegouten. We krijgen een squallen. Dus het lijkt er wel goed, het ziet er wel goed uit, maar nou, daar is ik heel zoet verdienen. En nou, dat hebben we maar. En ik denk als dat nou nog moeten hier, nou, dan wordt de lijn wel steeds groter. Men krijgt maar de mensen te doen. En, ja. De buiten is al binnen? Nou, dat zullen we hopen, ja. Dat hebben we alvast in dat regel in Skiernegouten. Nou, daar ben we heel wijs mee. Ja, er zijn natuurlijk een hele hoop theaters al in Friesland die het ik al zwier hebben financieel en helemaal in deze tijd natuurlijk. Ik bedoel, een harmonie met een hoop geld bij, een drachtende lawaai en in Friendship, die is nou een beetje compacter natuurlijk. Maar dat ben wel, het is heel mooi streven om een eigen theater te hebben, maar het kost wel een hoop geld en uiteindelijk moet het machinaal nog brengen. De leefbaarheid in de winterperiode, daar moet ze meer berichten. Je best dat ze de recreatie in stand houden en dat moet ik wel. Maar de leefbaarheid in de wintertijd, en dat zit weer onder druk. Ja, dat wordt er net beter erop, dat is jammer. Dat is echt weer. Vroeger is het een heel soort, maar nou, ja, dat is echt jammer. Maar we zijn nog wel blij met de kippenboer en alles, dus nee. Maar ja, goed, je doet er niks aan, hoor. Nee. Vroeger werd het altijd zo, nou, de borden terug en ja, prachtig. Maar het is net zoveel meer, dat is jammer. Het is, ik zei 27 warm en als er nou een warm voortgetrokken wordt, nou dan ga je wel over de tongen. In het platteland, dat maakt natuurlijk ik blijven, dat is ook heel belangrijk. Dat is ook het mooie van Friesland. En ja, maar ja goed, het gaat tot terug. Dus daar hebben we verder net zoveel te zeggen. Als je niet stemt, weet ik dat het heel verkeerd is. Maar ik ben echt waar, ik zie dat allemaal niet meer, het wordt steeds erger.
Het wordt steeds erger. Nou, het CMS zijn we op een dag voor de verkiezings. Zuidwest-Friesland maai mooi naar de stembus. We debatteren in de laatste ronde met 5 listenonvierders van de partijen dat je morgen je stem op uitbrengen kennen. En de laatste stelling die we Joet op dit moment ter sprake brengen willen. Het is een illusie om te denken dat de verschennings die het warpen hebben of horen willen, maar blijven kennen. We praten daarover weer met de listenonvierders van CDA, GroenLinks, FNP, ChristenUnie en Totaal Lokaal. En ja, FNP, daar wil ik eens met Gerbrandy beginnen. Het is een illusie dat al die verzendings, al die verworvenheden die te dwarpen kregen hebben, dat die allemaal blijven kennen in deze tijd van bezuinigings. Ja, maar dan moeten we het even onderscheiden. Gaat het nou over de fusie, dat het term verdwijnen zal of net, of over de krimp of over bezuinigings? Nou, de krimp zal de fusiegemeente natuurlijk lieker het treffen als de orengemeente. Ja, maar dus we hadden nou over de fusie. Wel over het mat. We hadden nou eerst over de fusie. En de FNP had gezegd, wat er ik bad, door de fusie zullen die verschennings in de dwarpen net achteruit gaan. Ik sluit ik even om wat Eckhart kreeg zei, die twee dwarpen, die snits hier, die zijn er alleen maar beter van worden. Dat moeten we volhouden. Dat moeten we trots zetten. In de nieuwe gemeente zullen die dwarpen daar een keer van hebben. Nou wat oors. Als je krimp hebben, ja, dan kom je soms van voldongen feiten dat je net alles meer openhouden kan. Squalen in de Gasper, heel actueel op dit moment. Wij als oerheden kunnen zeggen, er moeten een paar huizen bijgebouwd worden. We moeten zien dat we dat in de stokken houden. Dus dat willen we heel graag. Maar krimp is zelfs wel een fenomeen dat je beperkt wat ontwaan kennen. Ja. De bezuinigings van het regeren. Door de fusie wordt het dus net beter, laat ik het zo zeggen. Nou, want je zoekt toch een zeker financieel voordeel verwacht. GroenLinks. Juist omdat je fuseert, omdat je nu met z'n allen samenwerkt, dat je heel goed kunt kijken welke voorzieningen je in welke dorpen vooral overeind wil houden. En dat je ook met een aantal dorpen samen kunt kijken van hoe je dat goed gaat aanpakken, verdelen desnoods. Maar ook hoe je bijvoorbeeld bepaalde gebouwen op veel verschillende manieren kunt gebruiken. Zodat je wat nu één voorziening voor één dorp is, voor één iets, dat je dat multifunctioneel kunt gebruiken. En ik denk dat het feit dat we nu met z'n allen samenwerken, dat juist hele goede mogelijkheden is. Een win-win situatie. Ik heb Randy nog even. Mevrouw Kerber die is misschien nog net zo vaak in die Lietse dwarpen geweest, want het is in Skuzem. Nou, ik fiets heel veel rond hoor. Nou ja, maar het is in Skuzem, het is in Wains, het is in Gwaaiengeer verschrikkelijk wichtig dat ze daar een dwarpshuis hebben en dat daar de activiteiten, en dan kan je wel zeggen, ja, dan kunnen we dat wat sneller, dan zou het heen. Nee, die dwarpen zullen, als het aan u leidt, met name die dwarpshuizen houden. En als het al je efficiënter wordt. Kan voor meer dingen gebruikt worden. Daar kan de bibliotheek naartoe, daar kan de jeugd. Nee, dat is al heel best. Dat is heel best. In de vraagstelling, illusie. Ik denk dat het veel uitdagender is om dat om te keren. Laten maar dat is de taak van een politicus om daar van een ambitie van maken. Maar de meeste keer ging ik dingen voorspelen die net weer te maken zijn. Absoluut. Daar moet je er een ambitie van maken op realistische gronden. En wat zijn die realistische grond, joh? Kennen elk dorp zien dwarpshoes haar aan? Op dit moment, als je het naar de oude kleine gemeentes zou houden, zou dan alles blijven bestaan? Ik denk dat je realistisch moet zijn, nee. En ik denk dat als er een dorp is wat echt vanuit zichzelf, vanuit de mierskip, vreet om een dorpshuis en er ik zijn schouders onder zet, dan kan je kernachtig onder dak. He, dat is een onderzoek wat wij als, ik heb dat mij in van het CDA als studie dienen al een jaar lint en we ben ik bij verschillende dorpen langs West, Grut en Lieds. En dan show je ik de animo in die dorpen om daar de schouders onder te zetten. En dan moet ik uitgaan van die kracht van het dorp zelf. Een van de dingen die ik al vaker gezegd heb, is dat wij voor prestigeobjecten zoals de VVD dat onjoeg die op plan staan, maar dan niet helemaal uitvoerd binnen, dat we daarvan denken dat die misschien op de schop moeten. En dat denk ik onder andere op het theater en het hek zijn. Nou, daar komt het theater van Snits toch nog even om hoekjes in. Dat is voor je een reële optie. Als je maar in het gemeentebestuur zitten, dan gaat dat naar het theater in Snits mooi net terug. Nee. Nou, dat wordt van Saint. Ik voel nog wat oors zeggen. Maar als zij een wethouder leveren, dan zie je dat toch rekken mee houden. En ik ken ook hoe de politiek ermee omgaat. Ik moet het even nog een Brandy voorlezen. Is dat een reële optie om te zeggen van we houden op, maar dat prestigeobject van Totaal Lokaal? Nee, dat is net een reële optie, want dat na het theater dat wordt bouwd, de centenbender, wat wij wel wat zwaar genoeg hebben, is de exploitatie. Als het raasten is, dan weten we nu al dat er alle jaren €1 miljoen bij moet. En wij hebben gezegd dat mij net taskeer gaan van de cultuur in de Lietse dwarpen. Maar wij hebben gezegd dat kun je ook doen, hè? Cultuur op fietsafstand en dat houden wij in de lof. Dat is goed voor het milieu. Mevrouw Kerver, GroenLinks. Als
toen die plannen al heel lang geleden ontstaan zijn, toen hebben we altijd ook gepleit voor een kleine theater. Maar uitgaande van het feit dat het zo is, kan je ook zeggen, wij willen borgen, en dat kan je gewoon ook met elkaar afspreken, dat de culturele voorzieningen zoals die er nu zijn, je hebt de kunstenaarsroute, je hebt allerlei plaatselijke initiatieven, dat je die wilt borgen in het totaal. En dan kan je gewoon met elkaar afspreken. En dan mag de exploitatie van het theater mag dat nooit in de weg staan. Precies. En er zei iemand een keer tegen mij, culturele voorzieningen, dat is net als een voetbalspel. Je hebt het trapveldje waar je mee begint. En uiteindelijk kom je misschien wel bij Heerenveen. En er zijn er ook nog mensen die naar Zuid-Afrika gaan. En zo is het met de culturele voorzieningen ook. Je moet op alle niveaus, je kunt geld maar één keer uitgeven. Moet je dat kunnen gebruiken. Met uw toestemming wil ik ook weer graag terug naar het onderwerp van het gesprek. De leefbaarheid op het platteland. Ja, verzending, als we theater praten en de kosten van een theater, dan praten we over verzending. Absoluut belangrijk. Maar waar ik mij zorgen over maak, afgelopen week heeft de FNP een duidelijk standpunt genomen. De provincie heeft met betrekking tot openbaar vervoer handreikingen gedaan, pilot starten. Dat heeft de FNP acuut over de schutting heen gegooid. De bereikbaarheid daarmee van het platteland, daar laat je heel veel mensen in de steek. U zei ze juist, dan kunnen ze op de fiets. Wat wilt u daar nu precies mee? Alleen op de fiets altijd niet om keus, dat vind je net natuurlijk. Cultuur dicht bij de mensen houden, dat is cultuur. Maar even het verhaal van het Iepenbiervervier. Het Iepenbiervervier is een van de hele belangrijke verzendings in die dwarpen en die willen wij correct in de loft houden, hebben in het verliezen ik litten. Maar nu is er een probleem met de centen bij de provincie en nu komt Adema die zei, kan de gemeentes dat ik maar eens oplossen. En toen heb ik gezegd, wij willen altijd praten. Wij willen altijd praten, maar het is net zo dat het nou bij u door de schutting komt en dat er geen yield bij komt en dat nou er problemen binnen de gemeente dat oplossen mag. Misschien ik nog wel over de schouders van de allerzwaksten die het maas ophellen worden moeten, mijn buggeliering naar de squallen enzovoort heen. Hoe dat regelen worden zal, ben ik nieuwsgierig naar. Maar wij willen het Iepenbiervervier in de maar name Lietse dwarpen en net alleen de rendabele lijn. Het antwoord van de FNP weer nee eigenlijk. Nee, we moeten de schutting gooien. De bus zullen we ongetwijfeld nog eens een keer komen te praten. Ik wil graag nog even van Jim, Jerre, de kan morgen stemd worden. Op Jim, op die orenvief, Sais. De nijnamen. Wat mag het worden? Zuidwest-Friesland. Zuidwest-Friesland, Sneek Zuidwest-Friesland of geen van beide nadelen. Dat heet dan ik nog. Ik heb jij het kiezen van een naam. Dat is een doekje verbloeden. De meesten hebben nooit iets kennen zeggen. Maar die werkdeling die komt er. Dat moet worden staan. Maar nou die namen nog eventjes. Meesten hebben nooit iets kennen zeggen over de herindeling. Nou komt de naam on bod. En nou moet je op iets heel democratisch zeggen wat de naam is. Voor mij, wat mij betreft, bloedt het gewoon Zuidwest-Friesland. Dit is de officiële naam. Als mensen in de roze denken, moet ik er was. Maar het is voor u geen hot item. Oké, ChristenUnie. Daar hebben wij als partij net een politiek standpunt over. We hebben in de gemeente Snits dat ik op persoonlijke titel hebben daar een antwoord op jont en dat wil ik in de najaar hier. Dus dat ik op jouw stem weet ik net wat voor namen in de eigen gemeente krijgt. Nou ben ik er net, maar dat maakt het niks uit. FNP, wat voor namen krijgt? Wij wachten even nou wat de mensen mooi zelf stemmen, maar je gaat mij vragen, wij willen Zuidwest-Friesland. Zuidwest-Friesland, GroenLinks? Wij zijn in de partij ook nog niet helemaal uit de discussie. En ik heb gezegd, de uitslag van het referendum telt mee. Voor mij geldt in ieder geval de derde optie. En dan vind ik de naam die geopperd is, Zuidwestergo, persoonlijk zelf een mooie optie. Persoonlijk zelf. CDA? Persoonlijke titel, Zuidwest-Friesland. Zuidwest-Friesland. Nou, Zuidwest-Friesland is inderdaad de werktitel. Het is in elk geval de gemeente dat jou morgen, als je in die gemeente wijnt, in ieder van die 4 gemeenten die daar in die nieuwe gemeente komt, stemmen maaien. De stembureaus die morgen hier hartstikke bediend. Ze binnen de hele dag tot jong, Noorders Njochen. Busy, je kan je stem uitbrengen. Wij binnen morgen verzelsing bij op radio, op televisie en op internet om jou de hele dag van die verkiezingen, die lokale verkiezingen daar in Zuidwest-Friesland te brengen. Dit weekend Gutter Listlopersdebat. Ik vond het geweldig dat je hem hier rijden wien. Ik vond het leuk dat je hem thuis hier naar Shannon wonen. En ik wens je nog een hele noffe keer en succes morgen daar in Zuidwest-Friesland.